22 over 8. We doen de hele week van Tens 500. En we blikken ook terug op het voorbije decennium. In de sport bijvoorbeeld van 2010 tot nu. Ongelooflijke prestaties van onze Belgen in de sport. Goedemorgen Ludo van de Wallen. Nog altijd bij ons van de sport van het Nieuwsblad. De Tens waren eigenlijk ook vrij speciaal voor Sportwereld. Want in 2012 vierden jullie het 100-jarig bestaan van de sportkrant. Ja, inderdaad. Het is uitgebreid gevierd eigenlijk. Met een speciaal gala, met een speciaal boek eigenlijk. Twee boeken. En elke dag een overzicht van de eeuwsport in België. Ja, dus we zijn eigenlijk nog maar 100 jaar over sport in de krant aan het berichten. Ja, dat is eigenlijk wel waar nu sport... Er werd voordien ook wel over sport bericht. Maar Sportwereld als op zich was toen een aparte sportkrant. En die is in 1912 dan opgericht, ja. Ja, misschien alleen maar teken hoe dat we meer en meer met z'n allen toch een beetje met sport bezig zijn. Jouw favoriete moment is heel moeilijk, hè? Maar als je echt moet kiezen, het sportmoment van de Tens, wat kies jij dan? Ik kies voor het doelpunt van Fellaini tegen Japan, de 2-2. Wacht, wacht, Ludo, dat moet je uitleggen, want dat is die geniale match dat de hele wereld is rondgegaan. Maar dat ging toen over de 3-2. Dat is de goal waar iedereen over spreekt. Die gaan we nu nog eens herbeleven. Soeverein, Thibaut Courtois meegeven aan De Bruyne. Die geeft meteen snelheid aan de actie. Rechts Meunier. Kijk eens met hoeveel ze mee zijn. Lukaku in de 16. Krijgt hij de bal laten lopen. Binnen. Japan tegen de mat in de slotseconde. 3-2. We gaan naar de kwartfinale. Dat was echt kippenvel, Ludo. Zo'n teamwork ook van de Rode Duivels. Die goal ging de wereld rond. Ja. Maar jullie hebben gevraagd naar mijn sportmoment. Ja, ja, dus en dat moet je uitleggen. Ik leg uit. Ja, op dat moment spelen de Rode Duivels tegen Japan. Een wedstrijd waar we allemaal zeiden, ja, die gaan we opeten. We zijn zo goed, we gaan die opeten. En we komen na een uur, denk ik, met 2-0 achter. Mm-hmm. Op dat moment ben ik aan het werken. Moet ik mijn verslag maken? Moet ik mijn analyse maken? Ja, en dan is het gedaan voor de Rode Duivels. 2-0 achter, op een half uur van het einde. Het is gedaan, dus... Ik was bezig met een verslag te maken waarin ik deze generatie Rode Duivels eigenlijk onder de grond stopte. Ik dacht, goed, tegen Japan. Heel België is aan het kijken en ze doen het niet goed. Ze verliezen tegen God betert Japan. Ja, deze jongens zijn het niet waard om nog bejubeld te worden. Jij was al sushi aan het maken van hen in de krant. Eerlijk gezegd wel, dat is een bekentenis. Maar ik dacht, ja, hier komt niks van. Dat maakt Jan Vertonghen een ongelofelijke geluksgoal, waar ik nog niet bij stilstond. Want ik dacht, ja goed, dat is geluk, maar ze spelen nog niet beter. En dan komt Fellaini met een fantastisch doelpunt. Een collectieve prestatie en... Fellaini kopt die fantastisch binnen en toen wist ik, nu gaan ze minstens tot in de halve finale. Want ze kunnen ook karakter opbrengen, ook als het niet goed gaat, kunnen zij er toch voor zorgen dat ze nog 2-2 komen. En ik wist dat ze die wedstrijd gingen winnen. Ik wist het niet dat het op zo'n spectaculaire manier zou gebeuren, maar ik wist wel dat ze die wedstrijd zouden winnen. Dus voor mij was dat, als journalist ben je ook meer blij als je een positief artikel kunt schrijven dan een negatief artikel. Ja. Dus ik was blij dat ik niet die duivels onder de grond moest stoppen, maar dat we toch gewoon blij konden zijn en dan dat fantastisch moment tegen Brazilië hebben kunnen meemaken natuurlijk. Ja, dankzij die 2-2 dus. Alle Japanners terug, allemaal. Ja, de sereniteit in het spel is ook weg en daar komt Fellaini! Fellaini 2-2, daar is hij voor gekomen. Marouane Fellaini. Met zijn kop. 2-2. Japan in de problemen nu. Ik zie weer die big smile op je gezicht, ja, hè, Ludo? Ja, ik kan het me nog perfect voorstellen hoe blij ik ook was op de perstribune dat het op die manier verliep. Ja, toch geen sushi gemaakt van de Rode Duivels en kijk waar ze geraakt zijn. Ja. Topmomentje, fijn om nog eens te herbeleven. Merci om langs te komen, hè? Ja.